Juster, hier natuurlijk de landelijke verkiezings. Maar waar is de winnaar? Het is kwartier zien, we weten het nog steeds niet. Maar we kennen meestal op steden Wolfreden. Wat zou het nota van de uitslag vinden? Wat vindt u van de verkiezingsuitslag? Van de Friesenuitslag? Verkiezingsuitslag. Oh man, dat weet ik nog helemaal niet, man. Nou, ik ben er net tjuk. Daar heb ik niks mee. Heb ik nog net naar gekeken eigenlijk. Nou, niet zo heel erg verrassend. D66 groot geworden. PVV klein. Wat wil je nog meer? Geweldig. Nou, prima. Ik was wel blij mee. Dus waarom? Omdat ik denk dat we goede middenpartijen hebben die nu een wat solide regering kunnen gaan vormen die het wat langer volhoudt dan de laatste. En persoonlijk heel blij dat Timmermans het niet gered heeft. Dus dat wou ik nog even kwijt. Oh, wat dan? Iets persoonlijks? Of, Ja, zeker. Vind ik helemaal niks. Dus heel blij. Ik had graag GroenLinks en Partij voor de Arbeid aan de macht gezien. Maar het zit er niet in. En hoe ken dat, denk je, joh? Ja, ik ben bang dat ze voor het Timmermans toch niet sexy genoeg was tegenover onze grote vriend Job Jetten. Rob Jetten was iets sexier dan Frans Timmermans? Ja, het verschil was erg groot. Ik bedoel, ik heb alle vertrouwen in, in Timmermans. Maar ja, hij zag er iets minder flitsend uit, dan moet ik zeggen, dan Rob Jetten. Dat was het. Geweldig. Ik heb zelf op CDA gestemd, dus daar ben ik wel blij mee dat die weer een beetje groter mee worden. Wat is een CDA-stem? Weer de overwaging voor die dan? Ja, gewoon, Bontebal zei het altijd wel, een beetje fatsoenlijk weer Nederland. Mensen die moeten gewoon een beetje normaal met elkaar rondgaan kan. En dat hast in de keer maar nou net echt. Mensen die vloeken en die schelden en die het alle kanten op. En dat vind ik net netjes. En dat mij wel weer netjes. Nee, het verrast me net. Ik hier toch echt dat het heel dicht bij elkaar zou komen en dat is niet gebeurd. Ik hoop alleen dat ze eruit komen straks. Dat we toch een half rechts kabinet krijgen. Ja, je wil een beetje meer rugs? Ja, een beetje rechts. Net een bot natuurlijk, maar wel een beetje om je eigen denken. En waar zullen we dan ongeveer, denk je, in de coalitie zitten, matten? Ik denk CDA, ja 21 en D66. VVD of zo, denk ik. Ja, het VVD die is ook wel stabiel, dus die kennen we wel bij. Had je er nog stemt? Nou, ik ben mijn stempas kwijtraakt juist, dus ik moet net stemmen. Verdorie. Helaas. Had je nog naar de uitslag? Ja, D66 toch? Ja. Tenminste, maar nou zeg ik dat de PVV weer helemaal naar boven gaat. Ja, het Dus wisselt, ook liefstje. het wisselt wat aan ook. Ja. Ze hebben nog een tel en het is niet heel natuurlijk waar de echte winnaar is. Ja. Maar wat vies van de uitslag? Ja, altijd nou is wat het nou is maar. PVV bovenop, ja, nou ja, het zijn keuzes, hè. Maar ja, wat kan ik erover rooien, want ik ga zelf ook net stemmen, dus ik maak er helemaal niks van zeggen. Ja, maar ja, Kiel hebben een oorpartij bovenaan hier in Tink. En van de mensen niet denken van, oh, zij is dat zwart net weer? Nee, ik ga een Nederlands paspoort en ik ben zo Fries als wat. Dus ik maak het zeggen. Geweldig. Je hebt ook niet de moeite genomen om te stemmen. Nee. Ik moest ook werken, dus ik was net even te laat om te stemmen. Ja. Die was te laat, ja. Ik was al te laat, ja. Want ik was kwart over 9 was ik thuis. Ik kwam net te laat bij de stemlocatie. Ik zei, ja, we zijn gesloten. Had u wel willen stemmen? Ik had wel kunnen stemmen, ja. Maar niet gelukt. Nee, niet gelukt, maar volgende keer maar. Is er nog weer stemmen? Of, Ik dacht dat het vandaag was. Oh ja? Nee, ik ben niet bezig stemmen. Nee, dan niet. Nee. Nee. Ik weet er helemaal niet zoveel van. Ja, en weet je, ik dacht ook van... Ik volg al dat gebeuren niet met die politiek. Dus ja, ik dacht van ja, waar moet ik dan op stemmen? Degene die ik het grappigste vind. Ja, Wie was het grappigst? meer of minder Marokkaan. Dat is Geert Wilders reageert, toch? Ja. Dat was toch niet zo grappig. Heeft er ook een veroordeling voor gehad, toch? Of, Ja, daar heeft hij echt heel veel gezeur voor gehad. Ja. Maar ik vond het achteraf wel een beetje grappig om heel eerlijk te zijn. Een beetje weird misschien. Ja, sowieso. Het is gek iets om te zeggen natuurlijk. Nou, mijn club had verlen, dus dat is pittig. Maar ja, vier is goed. Als ze maar op links gaan en net hoe het midden en net al trioks. Maar wel wat trioks, maar net te vallen. Maar hoe kent u dan dat ze toch verlen ha? Dus dat weet ik niet. Ik weet niet waarom het meesten dat net door. Ik ben net een politieke analist. Nee, zeker niet. Nou, ik ga verder, ja? Plezierige dag verder. Geweldig.